Zo waren de bewoners van Den Bosch maandag 19 januari om klokslag 8 uur wekker. Blue Monday, dus zo neemt meest deprimerende dag van het jaar, begon je fleurig. Een kabelbedrijf zorgde voor een uur met muziek en koffie. Koffie uitdelen en we gaan straks nog even een Netjada taart uitdelen ook. Dus vooral een lach op het gezicht van de mensen te over in deze dag van het jaar. Het is koud en het is vroeg, maar mensen die zijn, het is druk, dus het gaat hartstikke goed. Kinderen zijn er geweest voor warme chocomelk, ouders voor koffie. Superleuk. Blue Monday staat bekend als de meest sombere dag van het jaar. Min waar, jildzwargen en misleren goede voornemens spelen daarin vaak een rol. Maar in Netjada lieken de bewoners er net volop van te vernemen. Nee, ik heb helemaal geen les van. Nee. Ik heb vergeten dat mijn biljet nassa beroerd. Dat hebben we altijd willen. Nee, maar ik ben er voor. Van een talleden van braasband De Woordzang begonnen die krekt even oors. De instrumenten gingen wel mee, maar ze winnen van hem geen braasband. In steeds daarvan roenen ze als dweilorkest Dan Woord. Normaal doe ik gewoon concerten op Joentiets en in concertzalen of ergens oors. Dus dit is voor u net regelmatig business. Nee. Koude handjes, dus dan speelt het even met raar. Maar het is wel heel leuk om te doen. Dat heel veel positieve reacties. En, het is gewoon leuk om muziek om te blazen. Nou, wat is er nou friezer en vrolijker dan het dweilorkest? Ik heb er helemaal weer zin in een feestje zo. Na oren kregen de bewoners van Netjada ook nog een gebakje als excuus voor het betierde wekkermeidsen. Maar nevens de bewoners wie dat excuus heel dan het neder, want de meesten binnen blied wekken worden. Ja, prachtig. Ik hou ervan. Ik zou er wel heen willen en dan ga ik even te dansen, maar dan kan ik niet meer. Echt, vind ik mooi. Ik vind mooi. Ja, we hebben wat oors. Dit hebben we nog nooit eerder beleefd natuurlijk op maandag te mommen. Je wil eigenlijk meestal niet zo'n donkere tijd, een beetje wat opbeuren.